Hartstikke goed. Ik kijk heel eventjes over dit mooie stadhuisplein hier in de Hulst. En we zijn op dit moment bij de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Die loopt vanaf Hulst. Dan gaan we door redelijk wat bossen en onverharde wegen gaan we op weg naar Terneuzen. En bekeken, dat heeft hij van zijn vader geleerd. Goedemorgen. Hallo, goedemorgen. Vandaag was de winst hier voor 111? Ja. U gaat de hele marathon doen? Ja, hele marathon. Ja. Eerste keer? 17e keer. Niet hier, hè? 17e marathon. Maar eerste keer hier. Eerste keer hier van Hulst naar Terneuzen? Ja. Wat verwacht je ervan? Dat mooi is, natuurmarathon. Ruim 600 mensen hebben zich ingeschreven. En er komen dan nu vandaag nog wat na-inschrijvingen bij. Dus ik denk een 620, 630 mensen. In die orde grootte komen we. Het is heel leuk. De sfeer is goed, de ambiance is goed. En als Hulster daar ben ik natuurlijk toch altijd een beetje zenuwachtig. Je krijgt koude rillingen hier als je op de start staat. Ik hoop ongeveer 4 uur en 30 minuten te finishen. Minder is ook goed, maar trager is ook niet erg. Ik hoop binnen de 4 uur. Maar het zou moeten lukken. Ik ben benieuwd of ik u nog ga zien straks bij de finish. Ja, we spreken gewoon af bij de finish. 3 uur? Nee, 4 uur, hè? Ja, maar om 3 uur binnen dan. Tussen 2:45 en 3 uur. Oké? Hartstikke goed, dan ben ik er ook. Oké, tot straks. 6, 5, 4, 3, 2, 1 en go! Mensen aanmoedigen, dat is heel belangrijk als je aan het lopen bent. Dat doet echt wat met je. Dan kun je echt weer, krijg je echt weer energie om verder te gaan. We zijn zo'n beetje 10 kilometer en route. Het eerste wisselpunt voor de estafettelopers. U bent waarschijnlijk een van die mensen die straks het stokje over gaat nemen. Ja, ik doe het tweede gedeelte tot de eerste verkorting. Dus kijk wat het wordt. Het wordt hard, maar daarna weer winnen. Wij doen samen met de familie mee. Dus met mijn vader en mijn schoonbroer en mijn oom is nu aan het lopen. Dus, die ga je zo aflossen? Ja, die ga ik aflossen. Hey, we schrijven nu 2 minuten over 12. Hoe laat komt hij binnen, denk je? Ja, we hopen 12:15, 10:12. Staat u nog speciaal iemand aan te moedigen met de hoed en de vlag? Nee, dit jaar loop ik een keer niet mee. Ik heb hem 3 keer gelopen achter elkaar. En dan denk ik nou bij supporter voor iedereen. Uiteraard zijn er mensen die altijd meedoen, die je ken. Maar ik blijf gewoon supporter voor iedereen. Ja, daar zijn we, hè? Ik ben op tijd, hè? We gaan eens even kijken. Ja, nou... Jullie hebben je moeten haasten. Ja, wij hebben... hoe is het gegaan? Nou, ik heb nog nooit zo lekker een marathon gelopen als vandaag. Ik ben de man met de hamer niet tegengekomen. Misschien harder moeten lopen. Kon niet harder. Nee, maar ik heb gewoon... nee, het ging gewoon fantastisch. Ik ben heel blij. Is de familie De Boy er volgend jaar ook weer bij? Ja, tuurlijk. Elk jaar. Met z'n allen? Met z'n allen? Ja. Nee, ga lekker uitrusten. Oké, bedankt.